neerzet. Wat nog wel extra bijzonder is, is dat de beste man, Avila, de hele jeugdopleiding eigenlijk doorlopen heeft ook op het middenveld. En wat nog bijzonderder is, hij heeft zelfs nog een tijdje op goal gestaan. Dus als de nood aan de man is en Roelie is nu geblesseerd, dan kunnen we hem nog even doorschuiven naar de keeper. Of in ieder geval in Amsterdam kunnen ze hem doorduwen richting de goal. Hij heeft daar gewoon meters gemaakt. Wat dat betreft vind ik het een hele interessante gozer. En hij heeft ook wel een bijzondere carrière achter de rug. Hij is de één na duurste aankoop van Antwerp ooit. Is door Mark Overmars natuurlijk ook naar België gehaald. Voor Boca Juniors, 4,5 miljoen. Moet nu in ieder geval dubbele gaan opleveren. Telegraaf schreef dat voor 12 miljoen Antwerp, dat hem eigenlijk niet kwijt wil, wel aan het twijfelen. Nee, want hij heeft zich wel echt in die basis geknokt. En terecht, bij Van Bommel. Was ook een belangrijke pion in het kampioenschapsjaar. Heeft op zijn 21ste ook al een best gevulde prijzenkast. Hè. Bij Boca Juniors is hij 2 keer kampioen geworden. En nu bij Antwerp de beker en kampioenschap. Dus hij komt ook al met een gevuld tasje en dat is echt een ventje binnen in Amsterdam. Ja, en bijzondere speler is het wel, omdat hij gewoon een hele fijne trap heeft.